Dit is een Goa Dance Festival. Een internationaal dancefeest met bezoekers uit zowat 50 verschillende landen. Nog een paar dagen en dan gaan duizenden mensen uit haar dak op deze beach in het natuurgebied de Groene Stier bij Ljouwert. Er komt hier een heel groot paradijselijk feest waar een man of 15.000 komen dansen en genieten van dit prachtige natuurgebied. En er zijn 5 podia ingericht en allerlei marktkramen, ook allerlei lezingen vinden hier plaats. En het gaat erom dat je met z'n allen heel erg blij moet zijn dat je op dit mooie ruimteschip aarde mag wonen. Het recreatiegebied is op het stuit hermetisch afsletten. Maar een keer binnen de stekken liep het een soort hippie-kolonie te ontstaan. Tussen de feesttinten kamperen de duizenden bezoekers aanstek. Het wie voor de organisatie dreig om een geschikt plak te vinden. Wij willen een festival geven van 5 dagen en 4 nachten achter elkaar. Mag dat? Nou, eigenlijk was dat eigenlijk onmogelijk in Nederland, behalve in Leeuwarden. In Leeuwarden hebben ze de ambitie om culturele hoofdstad te worden in 2018 en zijn de regels daarvoor ook wat verruimd. Dus Leeuwarden heeft ons met open armen ontvangen om hier het festival te organiseren. Er had in het voor nogal wat te dwaan was door eventuele loodsoerlijst. Maar de Ljouwerters die bij het festivalterrein in de buurt wenjen, hoegen haar nevens de organisatie geen zorgen te maken. Het klinkt allemaal vrij ruig, laten we zeggen, maar dat is het niet helemaal. Er zijn ook stiltemomenten op het festival. Want het is niet zo dat we de hele nacht maar door blijven gaan. En er zijn heel duidelijke afspraken gemaakt, ook over volumes. Er zijn allerlei meetpunten rond het terrein. Dus zo gauw we te hard gaan, dan krijgen we gelijk een berichtje dat het weer zachter gaat. Dus we houden dat heel erg goed in de gaten. Mochten er toch mensen van wekken lissen, mooi feest is ook een optie, want er binnen nog kaarten te keer.